Begin 20e eeuw was Brazilië nog echt een missiegebied. De Rooms-Katholieke Kerk vond dat hier het geloof nog niet genoeg was geworteld. En zo trokken vele honderden Nederlandse paters naar het verre land. En onder hen was Huub van Lieshout uit Alerikstel. Een hele devote jongen. Die uiteindelijk vandaag, precies 75 jaar geleden, hier in Belo Horizonte zou sterven als een van de grootste religieuze volkshelden van Zuid-Amerika. Dit is het wonderbaarlijke verhaal van Beate Padre Eustáquio. Van Brabant naar Brazilië. Wordt Huub van Lieshout als Padre Eustáquio op grote schaal vereerd. Zijn beeltenis kom je overal tegen en zijn lijfspreuk Saúde e Paz, gezondheid en vrede, klinkt er overal. Rond de herdenking van zijn 75e sterfdag is het in veel kerken een drukte van je welste. Padre Eustáquio leeft nog steeds voor de Brazilianen. Dit is het verhaal van Huub van Lieshout, oftewel Pater Eustachius. En de eerste stap van dit wonderbaarlijke levensverhaal begint hier, in Alerikstel, bij zijn ouderlijk huis. De familie werd 20 jaar geleden op een zondagochtend verrast door Braziliaanse bedevaartgangers. Maar er zijn mensen uit Brazilië hier geweest. Ik heb ook een dame hier gehad die zei van, oh, hier heb ik 20 jaar naartoe geleefd om hier te mogen zijn bij het geboortehuis van deze pater. Bijzonder. Ja, heel bijzonder. Ze heeft zelfs tuinaarde meegenomen. Echt waar? Meegenomen naar Brazilië. Want deze stenen aangeraakt en zo. Deze stenen aangeraakt. We hebben dus de bouwstenen die uit het binnenhuis van Eustáquius werden gesloopt. Die hebben we dus in veiligheid gebracht. Die hebben we meegenomen. En zodanig gaan bewerken dat ze als gedenksteen kunnen worden weggegeven. In het Braziliaanse Belo Horizonte ontmoeten we Lucélia Borges Pereira. Misschien wel de meest devote aanhanger van Pater Eustáquius. Haar hele huis staat in het teken van deze Brabantse priester. Ze moest jaren geld sparen om op bedevaart te kunnen gaan naar Nederland. Een Braziliaanse die naar Beekendonk ging om allerhande bijzondere aandenkens te verzamelen. Hier, ik colhi com maior carinho a terra. Lá na casa onde ele nasceu. Oh, sim. Dus van Brabant. Sim. Aarde uit Brabant. É, eu guardo com maior carinho. E tem outras coisas que eu considero como relíquia. Também. Um tijolo que eu ganhei. Ja, de stone. Pera. Sim. Quando desmancharam o túmulo na igreja para Deus estar para fazer o novo memorial, eu estava por lá. Estava no chão, eu peguei. É meu. De Belo Horizonte. Sim. Maar ook hier in Beekendonk hebben ze nog relikwieën van Pater Eustáquius. Ik heb afgesproken met pastor Jos Verbraken. Wow. Ex ossibus Eustáquius van Lieshout. Ja. Dit is dus een reliquie. Met een echt bot van de pater. Met een echt bot van de pater, ja. In 1949 hebben ze hem opgegraven. En in Brazilië ook naar aanleiding van een mogelijk proces voor zaligverklaring van hem. En ja, dan komen deze botjes allemaal tevoorschijn. En dit zijn dus botjes uit het werkelijke graf van de pater. Die ook, ja. Zo. Maar in Brazilië is natuurlijk de geloofsbeleving heel anders dan hier, ook hier in Nederland. Hier in Nederland zijn we wat nuchterer wat dat betreft. Maar het is wel fijn dat wij hier ook iets hebben van onze eigen Eustáquius. Hier werd hij op 3 november 1890 geboren. Zijn vader en moeder trouwden in 1878. En zij kregen maar liefst 13 kinderen. Een goed katholiek Brabants gezin dus. Drie zussen gingen het klooster in. En ook Huub zelf voelde al snel weinig voor het werk op het boerenland van zijn vader. Hij wilde al vroeg missionaris worden,
net als zijn grote voorbeeld, de beroemde Vlaamse pater Damiaan. De pater die uiteindelijk heilig werd verklaard vanwege zijn werk in een leprakolonie op Hawaii. Maar voordat hij pater kon worden, moest Huub wel eerst gaan studeren. Iets wat hem overigens niet al te gemakkelijk afging. Maar hij was een volhouder. En na het doorlopen van de Latijnse school in Gemert en het kleinseminarie van de Damianenstichting in Grave, koos Hubertus in 1910 voor de priesternaam Eustachius. Op 22 april 1925 was het eindelijk zover. Eustachius stapte met 3 andere broeders op de boot voor een lange reis van 3 weken. Op naar het werk in de missie. Op naar Brazilië. Op 12 mei arriveerde de boot in Rio de Janeiro. Het dorp waar hij terecht kwam was Água Suja, dat vuil water betekent. En dat had te maken met de grond die hier gespoeld werd door arbeiders op zoek naar goud en diamanten. Een gebied met veel criminaliteit en conflicten. Zeg maar het wilde westen van Brazilië. Wat nu een slaperig en relaxed dorp is, was toen een poel van verderf en geweld. Een hele uitdaging voor Eustachius, maar hij pakte de zaken voortvarend aan. Zo werd hij een keer geconfronteerd met een paar gewapende mannen te paard die aan Eustachius kwamen vragen om een invloedrijke boer te begraven. Pater Eustachius had deze man nog nooit in de kerk gezien en hij antwoordde: wie bij zijn leven niet in de kerk komt, komt er ook niet in als hij dood is. Het verhaal gaat dat de dag erop zeker 60 mannen met getrokken pistolen naar de kerk in Água Suja togen om al schietend in de lucht een begrafenis af te dwingen. Maar Eustachius hield voet bij stuk. En deze principiële houding zette veel mensen aan het denken. En ze kwamen massaal naar zijn kerkdiensten. Want, zo dachten ze, we willen niet als honden begraven worden. Ser considerado santo em Romaria por várias curas que ele fez. Inclusive de uma criança que foi picada por uma cobra e que na época não tinha assim, o soro, né? E ela assim, já no fim, eles chamaram por ele. Então ele foi até a ferida e sugou ali, fez puxando, né? Lavou, fez curativo e à tarde a criança voltou a brincar. Porque Padre Eustáquio, ele acolheu as graças que Deus levou a ele. E acolheu o próximo, servindo aos pobres, doentes e sofredores. Onde ele levava todos saúde e paz. Zieken werden beter als Eustachius langs was geweest. En dat gerucht ging als een lopend vuurtje rond in Minas Gerais. Met het bouwen van een majestueuze kerk kwam de lokale gemeenschap definitief tot bloei. Precies zoals Eustachius het voor ogen had. Zich afzettend tegen de grootgrondbezitters. De strijd aangaan tegen het spiritisme dat hier nog steeds aangehangen werd. En zo zorgde hij voor het ontstaan van een hechte geloofsgemeenschap. De geruchten over wonderbaarlijke genezingen zorgden voor een dagelijkse toeloop van honderden hulpbehoevende Brazilianen. Op zoek naar genezing en om de zegen van Padre Eustachio te ontvangen. Maar het kleine dorp was niet op deze grote toeloop berekend. En de kerk wilde Padre Eustachio overplaatsen. Maar dat wilden de mensen van Água Suja helemaal niet. Het volk bezette de parochie om te verhinderen dat hun geliefde pastor zou gaan. De situatie liep volledig uit de hand toen tijdens een tumult een vriend van Padre Eustachio werd doodgeschoten. En hij reageerde op dit drama. 10 jaar heb ik dit kunnen vermijden en nu is mijn werk dood, zoals mijn goede vriend. Ik blijf niet langer. Ik vertrek. Het verzet van de bevolking was gebroken. En Eustachius vertrok naar Poa, waar zijn roem tot nog grotere hoogte zou stijgen. Hij is ook begonnen met een kan water uit Lourdes naar Brazilië te brengen. En daar een grot te bouwen van Lourdes. En zo via het water van Lourdes eigenlijk als het ware... Het miraculeuze, het wonder van echt diep geloven wat dat kan doen. En zo kwamen ook van buiten Poa steeds meer zieke mensen in nood naar Padre Eustachio toe. De kranten in Brazilië schreven wonderbaarlijke verhalen over de genezende pater. Pater Eustachio was een echte hype. En inmiddels arriveerden er per dag meer dan 12.000 mensen per trein in Poa.
De chaos was compleet en op aandringen van de kerk, van de gouverneur van Minas Gerais en het ministerie van Volksgezondheid werd de pater vriendelijk, maar toch met enige dwang, verzocht om onder te duiken. Het wordt hem allemaal te veel en hij vertrekt incognito naar de grote stad Belo Horizonte. Hier duikt hij onder en krijgt hij de kans om een kleine parochie op te bouwen. De congregatie van de Heilige Harten beschermt hem voor te veel aandacht en een te grote aanloop van mensen. Niet meer dan 50 gelovigen per dag mogen bij hem op audiëntie komen. En daardoor kan hij zich weer enigszins met het pastorale werk gaan bezighouden. Maar zijn geluk is slechts van korte duur. Op 30 augustus 1943 overlijdt pater Eustachius aan de gevolgen van een simpele insectenbeet. Zijn begrafenis wordt bezocht door duizenden Brazilianen. Evenals nu nog steeds zijn graf in Belo Horizonte door duizenden gelovigen wordt bezocht. Zeker op zijn 75ste sterfdag. Jong en oud brengen een bezoek. Ze bidden en knielen nederig neer voor deze man uit Arnerikstel. Laten geschreven boodschappen achter voor hem in de hoop dat pater Eustachio ook nog wat voor hen kan betekenen. Mensen putten kracht uit zijn verhaal. En voor veel Brazilianen is pater Eustachio een gids in hun leven. Maar hier stopt ons verhaal nog niet. In 2006 valt pater Eustachius uit Arnerikstel de op één na grootste eer te beurt die je als dienaar van God kunt krijgen. In een vol stadion in Belo Horizonte met 80.000 uitzinnige Brazilianen wordt Eustachius zalig verklaard. E é Deus é quem faz os santos. E padre Eustáquio, para mim, já é assim. Pater Eustachius, daar kun je gerust van zeggen dat hij zijn leven gegeven heeft. Dat is een hele diepe ervaring wat je op dat moment dan ook bevestigd krijgt. En dan maakte de ervaring van zoveel mensen en het enthousiasme van de mensen, dat neemt ook je eigen emoties mee. Dan word je gewoon week, zeg maar, in het geheel en dankbaar en vreugdevol. En dus het was een hele rijke ervaring. De vraag blijft of pater Eustachius deze adoratie wel allemaal gewild heeft. Want zijn sterfbed hier in een klein ziekenhuis in Belo Horizonte toont juist de nederigheid van de man. Een klein kamertje dat na 75 jaar bijna precies hetzelfde is als op de dag dat hij hier stierf. Dat is toch wonderbaarlijk, hè? Dat je sterft en dat dan 75 jaar later mensen nog in heel veel missen en bijeenkomsten en markten en straatnamen en bussen jouw naam vieren. En het wonderbaarlijke vind ik eigenlijk nog meer dat mensen dat samen doen. Dat er een enorme gemeenschapszin is in die kerk hier in Belo Horizonte. Misschien is dat eigenlijk wel iets wat wij in Brabant in de loop der tijden zijn kwijtgeraakt. En ook hier, in dit kleine kamertje, dit is het bed waar hij is overleden. Alles is nog intact hier en hier komen mensen ook nog bij elkaar om intenties, om een boodschap, om een gebed. Dat is toch fantastisch. Ja, Huubke Verlieshout uit Arnerikstel, die hebben het toch maar mooi voor elkaar gekregen. Pater Eustachius, oftewel Huub van Lieshout. Geboren in Arnerikstel op 3 november 1890 en overleden in Belo Horizonte op 30 augustus 1943. Hoewel je alleen nog maar zalig verklaard bent, ben je voor mij een echte heilige held.